bommel uit de borgen struiken heffen tot een stokjes neem. Opa heffen hoge leeft die tennisbarre slecht erbij. Bij de vlierstruik houdt hij stille achter het oude kippenhok. Zachtjes luidt hij zich dan zaken steunend op zijn borgenstok. Lai la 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 lai la la. Dan hoort hij een kinderstemme van klein zoontien Janneman. Een klein keeltien amper vieren komt nog gauw op opa aan. Tjochie krijgt de stok te pakken, strompelt spullend in het rond. Dan ineens staat hij heel stille, met de stok dan op de grond. Lai la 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 lai la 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 lai la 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 lai la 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 la. Op een draf gaat hij naar opa, geeft de oude bossen smok. En vraag opa, als hij dood ben, kreeg ik dan een mooie stok. Opa pakt hem bij de hand, is ja, mijn jongen zeker het. Lange hekken niets meer nodig, immers ook het levende. Lai la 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 lai la la. Lai la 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 lai la la.